Door de strengere aanpak van illegale plantages in Nederland verschuift de drugsproductie van Nederland naar België. Zo is het aantal wietplantages in de Limburgse grensgemeente Riemst de laatste 3 jaar gestegen. Het aantal drugstoeristen dat door Riemst passeert is het laatste jaar wel gedaald. In Maastricht is het aantal drugsincidenten gedaald van 2205 naar 2004 sinds de invoering van de wietpas. Dat maakt dat alleen Nederlanders nog drugs mogen kopen in Maastricht. Het gevolg is dat de drugstoeristen uit België en Frankrijk wegblijven en dat is ook voor Riemst een goede zaak. Ja, dat merken we bij ons ook in onze gemeente en in de omliggende gemeentes ook, dat het aantal drugstoeristen dat bij ons passeert, dat heel fel is afgenomen. Nederland pakt niet alleen de drugsgebruikers strenger aan, maar zet ook in op de strijd tegen de producenten. Daardoor lijkt de productie van drugs te verschuiven van Maastricht naar Riemst. Aan onze kant van de grens zijn in ieder geval meer drugsplantages ontmanteld. Dat is ook een fenomeen dat we zien de laatste 2 jaar, dat er heel wat productie in onze gemeente plaats heeft, maar ook in de omliggende gemeentes. We zien in 2013 2 plantages die zijn ontdekt, vorig jaar 7 en dit jaar zitten we al terug op 4. Dat is heel wat op 3 maanden tijd. Nu de gemeente Riemst niet meer massaal de politie moet inzetten tegen de overlast van drugstoeristen, kunnen meer middelen worden ingezet in de strijd tegen wietplantages. We zien dat de toeristen zijn weggebleven. De lokale productie was er vroeger ook, de lokale dealers waren er vroeger ook. Maar nu hebben we meer tijd en meer capaciteit om daarop in te zetten. Dat wil niet zeggen dat we niet meer controleren aan de grens, want we hebben onlangs nog een overeenkomst afgesloten met de stad Maastricht om samen met de politie van Maastricht en de politie van onze zone om gemengde patrouilles te doen in de buurt van de grens. Dus we blijven ook op die fenomenen inzetten.